Renze Janko en Richtje. Een cirkje. Rijna en Rijntje. Sanne. Dat is Richtje en Renze Janko. Hey Rising. Hey. Hey jongen. Hoe is het? Hey. Uniek. Uniek. Kom eens. Uniek. Huh? Wat vind je dat? Waar skrakst van dan? Hey. Nee, ze wil eten. Nee, net bieten. Net bieten. Nee. Rechts is boos. Je zou het get vet. Zie de rest. Komt in de wind. Volgens mij net bieten, hé. Nee. Ik heb hem naar Hemta. Ik heb hem naar Renze Janko.
Uniek. Ben ik net interessant meer. Nee, hè? Uniek taal heb je nog maar op. Zet nou een kind. Rijntje. Rijna. Nou, zit de plak? Ik denk het wel. Zo. Nou, dat voel je. Ik hoop het. Toen mooi was het, toch? Ja, ik ga vanuit. Ja. Hey, Uniek. Zo het lukt wezen. Ik hoop het. Hé hey, jongen. Wees toch grut, hè? Oh, wat was toch grut. Oh. Nou, als het ophoudt, moeten we naar buiten. Want dit vindt ze natuurlijk maar niks binnen staan. Stond griemen, hé. Bah. Uniek. Stop. Was naar buiten? Ja?
Ja. Ga eens naar buiten, jong. Hé. Hey. Ik zal even een touw pakken. Kom maar dan, ja? Kom maar dan. Oh. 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 Hey, hey, hey. George, get fit. Go. Fit. Hoe kan ik dit wel maar inhouden? Net. Pauze. Oké, dat moest even heel snel. Want George die heeft wel interesse in Uniek. Ik al eens in Run. Richtje die is nog net zo blij met George. Tja. Hé joh. Dat mag net. Uniek en Rising Star. Daarachter Rijntje en Reina. Renze, Janko en Richtje. Sjerkje en Sjors. En Sanne. Dat is Hester. Sanne. Uniek. Ricey. Renze, Janko. En Sjors. Paken Sjors. Wat doet hij nou?
Eentje.